De gemeente Breda is maandag 23 juni begonnen met de herinrichting van de Ginnekenweg Noord. Een belangrijk deel van de riolering wordt vernieuwd. Als eerste wordt het deel aangepakt van de Ginnekenweg tussen de Koninginnenstraat en de Zandberglaan. De renovatie van de riolering duurt een week. Vanaf 30 juni starten de overige werkzaamheden. Zonder tegenslag duurt het werk tot 1 november 2008. Het verkeer wordt omgeleid.